oudere generaties creëren problemen die de jongere generaties moeten oplossen. Ik ga u eerst laten reageren. Ik moet zeggen, deze stelling van jou, daar ben ik het niet mee eens. En Dat is niet mijn stelling hoor. Oké, maar laat me er voor een beetje uitleg geven. Ja. Ik neem aan dat die oudere generatie juist het beste wil van de komende nieuwe generatie. En dan probeer je van alles. Eén, ze maken hier en daar wat fouten, maar dat komt ook vanuit hun eigen belevingswereld. Laat me dit ervan zeggen. Vele vrienden van mij zeggen van ja, ik ga mijn kind nooit opvoeden zoals ik ben opgevoed. Maar die tijd toen wij werden opgevoed was niet anders. Die mensen die daar voor ons waren, die hadden ook geen andere bedoelingen. Dat het beste voor ons. En wij proberen onder de gegeven omstandigheden de generatie nu ook het beste te geven. Als je nagaat, vroeger moesten we zelf knippen verkopen om iets te kopen om naar een voetbalwedstrijd te gaan. Nu heeft de generatie nu bijna een gespreid bedje. Ze gaan naar KFC, ze krijgen de duurste schoenen, ze hebben een iPhone, ze hebben een dat. Ze zijn in feite een beetje verwend. Maar dat komt omdat die oudere generatie juist wil dat ze hun kinderen, de nieuwe generatie, het beste moet hebben. Het beste en daarvoor vechten ze. Ook omdat we overgeleverd zijn aan de huidige generatie. Als zij iets verkeerd doen, zitten wij met een gebakken pijl en wij kunnen niks meer. In mijn sportcarrière heb ik ook ervoor gezorgd van bij de overdracht. Weet je hoe lang we bezig zijn geweest, Desni en ik? Toen ik wegging, kon alles smooth verlopen, maar miste me gewoon niet meer. Als we het doen op de juiste manier en op tijd, dat we niet blijven hangen en de nieuwe generatie blokkeren, want je hebt mensen die 80 en 90 jaar zijn en die willen nog steeds op een stoel zitten, waardoor die doorstroming moeilijk wordt voor jongere mensen. Maar ik denk wel dat een groot deel wel wil dat het goed gaat met de huidige generatie. Ja, ik voel wel dat zonder meer de bedoelingen van de generatie voor mij daar eigenlijk met liefde voor ons dingen willen neerzetten. Echter voel ik ook heel vaak het voorbeeld dat u aanhaalde, dat ze eigenlijk niet altijd willen overdragen. En je merkt het. Je merkt het in het bedrijfsleven, je merkt het in de politiek, je merkt het. De vraag is dan, zetten wij als jongeren niet genoeg door? Moeten wij als jongeren misschien een groep vormen en doordrukken? Maar dat is niet the way to go, lijkt mij. Dus dat zijn de dingen. Ik ben het niet eens met de stelling, maar ik denk wel dat er een aantal, dus de stelling leest letterlijk, ik moet het even snel weer voorlezen. Oudere generaties creëren problemen die jongere generaties moeten oplossen, toch? Ja. Ben ik niet mee eens, maar ik zeg wel dat de oudere generaties wel een aantal dingen konden oplossen. Waardoor wij nog steeds met heel wat uitdagingen die de generatie daarvoor zat, dat wij daar nog steeds mee zitten. Als ik ook gewoon simpelweg kijk naar de sport. Er zijn heel veel voetballers in Suriname die gedreven zijn. Men zegt het meestal niet. Men zegt van, de man, als ze die money in my play, die stangen dat, die stangen zo. Maar ik ken genoeg voetballers die elke dag spelen. Het zij op een veldje daar, het zij op een veldje hier. Maar weet je hoe moeilijk het is voor een voetballer die elke dag wil trainen? Om elke dag goed te trainen. Het is praktisch onmogelijk. En dat is wel dat bed waar u het over heeft, dat gespreid bedje, dat de generatie voor ons moest neerzetten. En het hoeft absoluut niet geweldig te zijn. Volleybal konden er 17 palen tegenover elkaar staan, of op één lijn staan op een grasveld. En er moet gespeeld worden. Dat zijn natuurlijk wel uitdagingen waar ik nu in zit. Om achter te laten voor de generatie die mij opvolgt. Maar ik denk inderdaad niet dat de intenties zijn om de jongeren niet in de ideale situatie achter te laten. Met uitzondering van de mensen die niet willen overdragen. En dat is er ook helaas wel. Maar leer de generatie, jouw generatie,
En dat heb ik ook gehad in mijn generatie. Mhm. Niet doen aan karaktermoord, want we brokken elkaar zakadja. We helpen elkaar niet opbouwen, maar we maken kapot. Jaloezie, hebzucht. Als die dingen uit het land kunnen gaan, dan zal je zien dat we absoluut een goede richting opgaan. Maar op het ogenblik, door onze karaktereigenschappen, laten we inderdaad een paar zaken over, problemen over voor de generatie nu. Want oh, die heeft maar dit gedaan, hij is rijk geworden. Ja, ik hoef niet te werken, hard te werken. Ik word rijk, ik wil hustelen, ik wil dit doen. Maar ik heb het over die gezonde, die normale situatie, die wil altijd het beste hebben. En ze willen geen problemen achterlaten voor die generatie. Maar ik heb een vraag, want ik heb wel het gevoel in onze generatie dat wij, met alle respect, we zijn een stuk vrijer. We zijn een stuk vrijer in het zoeken naar oplossingen. En dan gaan we heel wat steken laten vallen hoor. But we take that for granted. Ik heb het gevoel, de generatie voor ons, die werkt juist aan, we gaan zo min als mogelijk fouten maken. Wat ook gewoon goed is. Het is gewoon een hele ander benaderwijze. Dion, ik wil je meegeven dat de generatie voor jou echt het beste voor ogen heeft. Ze hebben veel meegemaakt. Dus wanneer ze praten, praten ze uit ervaring. Wanneer ze dingen doen, doen ze ook veel uit ervaring. En die fouten die zij hebben gemaakt, willen ze niet overdragen. Maar dan krijg je het verschil. De huidige zegt, laat die oude mensen, laat ze. Weet je, we hebben nieuwe ideeën. Maar juist vanwege de ervaring wil je ze behoeden. Ik zeg altijd tegen mijn kinderen van, denk niet dat je vader op deze leeftijd is geboren. Toch? Ik heb dingen meegemaakt. Dus ik was, nee maar het is toen, was toen. Ja, daar ga je nek breken. En dat gebeurt nu nog steeds in de politiek en de sport. Ja, dat is toen nog dat oratorie. Maar juist vanwege de ervaring van toen, probeer je de huidige generatie een beetje te vormen naar het eerlijke, het morele en zo. En we hebben vroeger echt niet zo geleefd zoals we nu leven. Echt niet. En ik ga geen reclame maken van, er waren ook slechte dingen die gebeuren. Maar wat er nu gebeurt, is hemelschreiend. Echt waar. Dit is verschrikkelijk. Het is heel moeilijk, want er moet een balans gevonden worden in dit verhaal. Want er is een reden waarom jullie ons kunnen behoeden van de fouten die jullie hebben gemaakt. De dood eenvoudige reden, omdat jullie de gelegenheid hebben gekregen om die fouten te maken. En het is een balans vinden in, hoe laat ik deze mensen dit empirisch leren? Hoe laat ik deze mensen de fouten maken en ze toch nog in de goede richting geleiden? En dat is ook waarmee ik al aan het struggelen ben. Van hoe leer ik iets aan mensen waarbij ik zie dat ze in de fout gaan, maar wellicht is dat de enige manier hoe ze hem kunnen leren. De generatie is anders. Het model waarbij je bij je telefoon zit, doet iets met je concentratieboog. Maar dat had de generatie voor mij ook. Die staat ook ik hoor mijn opa ook constant klagen van, jullie zitten constant naar de tv te kijken. Nee. Het is helaas de tijdsgeest van toen en nu wordt het extremer. Dus ik weet dat ik de generatie naast mij enorm veel geduld mee moet hebben. Zodat ik het op een optimale wijze ze kan overdragen zonder dat ik ze ontneem van het maken van fouten. En de generatie van nu is heel erg vrijdenkend. Dat klopt, maar we moeten geduld hebben. Inderdaad. Geduld van beide kanten. En blijven en niet opgeven. Doorgaan, want het komt goed. Ik vertrouw de waarden en normen van de andere generatie. Enorm. En ik ben een beetje een heel vreemd persoon. Ik ben een hele old school persoon wat betreft normen en waarden. Ik leef ze niet altijd zelf persoonlijk na. Maar ik heb wel enorm veel respect voor de normen en waarden van de generatie voor mij, met wie ik praat.
Ik hou van traditie. Ik vind dat dat iets heeft. Weet je, dat maakt je, dat geeft je steun. Zet je elleboog niet op de tafel. Waarom mag dat niet? I don't know, I love that. Weet je? Ik waardeer dat. Ik vraag me inderdaad wel af, als de oudere generatie dat van ons heeft. Laat me beginnen als oudere. Ik struggle altijd met normen en waarden. Ik ga altijd uit van waarden en normen. Als je die waarden hebt, dan kan je de normen vaststellen. Hè? Kan je vaststellen. En dat heeft die oudere generatie. Ja. We hebben heel veel meegekregen. Eén, let wel, we komen uit een moeilijke tijd. Mensen voor mij, en dan praat ik over mijn grootmoeder en overgrootmoeder, die kwamen uit een slaventijd waarbij ze andere dingen hebben meegehad. En die hebben geprobeerd tussen al dit soort waarden en de normen hun weg te vinden. Die hebben geprobeerd dat wij op een juiste en correcte manier tegenover mensen kunnen staan. Die hebben geprobeerd om ons te leren dat alleen door hard werken je vooruit kan komen. We hebben meegekregen om er steeds voor te zorgen onze kinderen goed onderwijs te laten genieten. En wat we ook zouden doen, waar we de middelen zouden vinden, dat zij steeds iets beters konden krijgen. En ook binnenshuis, de tijden, de organisatie binnenshuis, vooral in een gezond gezin, want je hebt ook, laat me dit ook bij zeggen, je hebt situaties waarbij de mensen niet anders kunnen. Je hebt uiteraard armoede, je hebt middenstand en je hebt bijvoorbeeld bepaalde gezinnen alweer als een no-go. Weet je, maar dan hebben wij juist de taak om daarboven niet neer te kijken, maar juist te gaan helpen om ze op te trekken. En daar zijn wij nu, staan we nu voor een uitdaging, zowel de jongere als de oudere generatie. Laten we proberen een gelijkheid te brengen door de juiste normen, de juiste waarden voor ogen te houden en de normen vast te stellen. Maar op dit moment zie je alles door elkaar, normen. Dat zeg, is dit nu de norm? Nee, ik feliciteer Suriname zoals ik ben begonnen, met 45. Maar ik hoop, en ik ga de volgende 45 niet meemaken, maar ik hoop dat wij vanaf nu, hand in hand, rekening houden met de waarden en normen die dit land heeft gekend, die dit land tot een mooi broodje jari heeft gemaakt. Dat we dit gaan vastklampen. Dat we ons daaraan gaan vastklampen. Dat wij in eenheid, samen, zonder andere, mindere, laten we zeggen, en dan dingen die ons land kunnen afbreken. Zonder die dingen mee te nemen. Laten we als eenheid, grote eenheid, in de politiek, oppositie, coalitie, in de sport, anyhow, voor en tegen. Laten we naar het mooie kijken, datgene dat ons bindt. Dat we dit mooie land tot grote hoogte kunnen brengen. Dat ik later kan zeggen, Dion, alsjeblieft, je hebt weer een award gewonnen. Want je hebt het goed gedaan, zoals je het in dit programma fantastisch hebt gedaan. En ik zeg, petje af, namaste, ga zo door op deze manier. Ja? Thank you, en alles wat ik nog kan doen, dat ik aan jou, als je wil, of graag zou willen dat ik moest over, ik doe het met genoegen. De tijd, de ruimte creëer ik voor je. Dankjewel. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.